Hey, goedemorgen. Goed dat je erbij bent. Sergio Perez en Max Verstappen die zullen dit weekend in een witte livery ten tonele verschijnen. De livery is geïnspireerd op de legendarische Honda RA272. Ja, gisteren hadden we het er al even over. Er werd een kleine teaser gegeven, maar nu heeft Red Bull dan daadwerkelijk de livery laten zien. Aan de zijkanten van de auto staat een dankwoord gericht aan Honda. Ja, de airbox is geel en de achtervleugels blauw, maar de rest van de auto is eigenlijk compleet wit. En ook de startnummerstickers die zijn rond, wat er dan natuurlijk weer doet uitzien als de Japanse vlag. Ja, ik vind het eigenlijk wel een cool design, maar veel belangrijker, wat vind jij hiervan? Laat het weten in de comments hieronder. En Carlos Sainz die start tijdens de race in Turkije vanaf de achterkant van de grid. De motor van de Spanjaard die wordt vervangen met een nieuwe krachtbron en dus krijgt hij een gridstraf. Zoals het geval was bij Leclerc in Rusland vervangen we nu de krachtbron van Sainz in Turkije. Hij krijgt een compleet nieuwe krachtbron voorzien van het nieuwe hybride systeem. Om die redenen start hij de race achteraan de grid, waar we gaan richten op het inhalen van zoveel mogelijk plekken richting de voorkant. Fans van de Italiaanse renstal hoeven overigens geen wonderen te verwachten van de nieuwe upgrade, zoals Leclerc al aangaf in Rusland. Ferrari verwacht wel dat het iets beter gaat worden, maar dat het niet hele grote veranderingen met zich meebrengt. Het team van Mercedes heeft een gigantische boost gekregen door de overwinning van Lewis Hamilton in Rusland. Teambaas Toto Wolff die benadrukt dat de strijd met Red Bull Racing nog lang niet is gestreden en dat het team agressief moet zijn om het aantal punten te maximaliseren. De slotfase van de vorige race in Rusland heeft bewezen dat alles kan gebeuren in de Formule 1 en dat het lot in een oogwenk kan veranderen. Dit seizoen houdt ons allemaal scherp en dat is iets waar we enorm van genieten. Maar ja, betekent ook dat we agressief moeten zijn met onze benadering van het seizoen om de beschikbare punten te maximaliseren. En dat is ook onze focus voor Turkije en ook voor daarna. Nou, ik weet dat Lewis, Valtteri en het hele team klaar zijn voor de strijd die voor ons ligt. Goed, neem nog even snel het tijdschema met je door van dit weekend. Het weekend begint morgen om 10:30 in de ochtend met de allereerste vrije training. En om 14:00 is het dan vervolgens tijd voor de tweede oefensessie. De zaterdagtraining gaat om 11:00 in de ochtend van start. En om 14:00 is het dan tijd voor de kwalificatie. Precies 24:00 later is het dan eindelijk tijd voor de Grand Prix van Turkije. En dat was hem dan, de ochtendeditie van onze GP Fans Nieuws. In de middag zijn we er weer met een special en in de avond met meer nieuws. Wil je dat niet missen? Vergeet je dan niet te abonneren op dit kanaal. Tot dan. Hoi.